Zo, dat was het even Terneuzen hier, nog altijd zonder deelvervoer, deelsteps. Onbegrijpelijk voor een stad van 55.000 inwoners dat dat niet verandert. Maar bon, we kan blijven de nadruk erop zetten, als je dan even gaat in Vlaanderen, zie je wel dus de verandering, de concurrentie van verschillende maatschappijen die erbij komen. Dus het is toch wel een feit dat men hier ook de stap kan zetten, maar bon, het initiatief moet er komen.